Ja, Janneke Brakels, toen had dat vlienier die en de begon ze krekkelen te vertellen. Die was hartstikke leuk, of net? Ja, dat was zo leuk. Ik zei het al, we eindigen. Ik geloof dat het bij Talent weer. En wie de meesten natuurlijk helemaal enthousiast. En er waren op dat tijd werden er live, kwam het op radio. Ja. En dan zie je het hier een heel enthousiast meute. Ja, dat weet ik nog. Jongen. Ja, echt mooi. En iedereen lag helemaal dubbel, maar ik moest terugzongen. Dus dat doe je fantastisch. Ja. Heel wat oors werd als de tournee die schreef die in het Noord-Nederlands Orkest, de ABBA-tour. Ja. Maar de dames van Lois Lane. Ja. Gruts, theatraal, gaat het hele land terug. Ja. Hoe wie dat? Dat is fantastisch. Ja. Wij kregen de reprise gaan in april, de eerste concerten en in september weer de reprise. Ja, fantastisch. Wat doet zo leuk. Wat doet leven? Ik denk wel dit. Ja. Daar ben ik zelf op scherp en dat vind ik heel lekker. Ja. Ja, wie het echt uitdagend? Nou ja, eigenlijk wel. Ja, moest weer meerdere partijen uitschreeuwen, moest we lezen, het wie best heeg, het is heel intensief. En dan hoort het is echt van ABBA, heb ik me verteld? Ik moet wel zeggen, ik begin wel weer wat meer wel meer waarderen gaan. Ja. Het ben wel echt, de wie in die site ben echt allerlei kunstwerkjes en dat is wel een beetje zo. Ja. Nog wat oors. Daar ben ik op te nemen maar die band, Janice. Zullen we daar even naar zien? Nou, nu kiest echt alles. Ik vind verschillende dingen heel leuk, ja. En heeft dan ik iets van, er is één ding daar wil ik mee op focussen, of zit hem dat juist in al die verschillende dingen? Ja, eigenlijk wel. En het luidt er ook een beetje aan wat op dat moment in West even alles in gooien, alle energie. Zoals, maar de ABBA-concerten heb ik wel zwaar dat ik de rest even gaan liet en dan wie ik daar helemaal in mijn ABBA-kokon. Ja, maar ja, lesjan voor mijn zangschool vind ik heel erg leuk. En ik ken zo volle energie Jan onder leerlingen op het moment dat ik zelf lekker bezig ben. Dus het heeft ook wel nodig. Ja. En nou een van die nijste projecten is de Frieske Ben-app. Ja. Vertel. Oh, zo leuk. 15 Bennefeskes hebben we op nij opgenomen. Cor Bakker die het de toetsen op de vleugel inspelen. Echt, die man kan samen spelen. En ik heb zong. Project van AFOK is het? Ja, van AFOK. Ik heb mocht 5 nieuwe veskes schreeuwen. Er binnen 5 hertaald vanuit het Nederlands. Binnen nou Friese versies maken en Frieske, de veskes zoals Suzanne de Poppen. En, ja. Zongst je ook voor die band vroeger? Nee, ik alleen maar dat ze voor mij zongen. En, het muzikale is er meer van mij, mag ik eerlijk zeggen. Het creatieve, maar de veskes en K3, de jongste is 5. Ja, dan gaat het wel om, ja. K3, K3 is ook net in het Fries nog, hè? Nee, nog net. Dus. Hey. Ja, nou, domme net. Zongst ik voor de band? Of? Ja, wij zongen toen zo. Wat Frieske veskes in? Nou, toch ik meer Nederlands. Ja, dus er is best wel veel. Er moet nog wat komen. Ja. Dit is echt voor de liedjes. En hoe werkt dat? Volgens mij wordt het prachtig. Want er komen 3 ziekplaten moet ik zeggen. En vanuit daar kan je gewoon omklikken. En dan plopt er een filmpje naar voren. Ja. Dus we hebben filmpjes genomen, waar Cor dan zitten spelen. En ik ben het dan uitbeelden en ontwalen. Het is echt voor de liedjes? Het is echt voor de liedjes, ja. Heb je zelf geschreven? Ik heb 5 zelf geschreven. Ja. En het zou nou net leuk zijn als je dan even een veske zongt. Voor de baby's in aantocht. Dan moet je hem zo thuis wel zongen, hè? Ja, maar je thuis wel zongen. Doe ik hem, Willem. Ja, dan mag ik even... Dan doe ik Doenske. Ja. En je maaie natuurlijk best mooi van. Want daarvoor is het skreun. Het wie een bewegingsveske. Als wat makkelijk mooi te doen is. Oké, let op.
Ik doe een stap naar voren, met mijn linkervoet. Dan zwaai ik met mijn rechterhand, want dat ken ik al goed. Ik schotje met mijn heupen, een zakje naar de groen. Als laatste van dit doenske draai ik in het roen. Ik doe een stap naar voren, met mijn linkervoet. Dan zwaai ik met mijn rechterhand, want dat ken ik al goed. Ik schotje met mijn heupen, een zakje naar de groen. Als laatste van dit doenske draai ik in het roen. En ik heb het zo lang terug in, als het maar vast. Tot ze erbij omvallen. Tot ze erbij omvallen, Hey, ja. hartstikke leuk. Wanneer kun je die app downloaden? In het najaar komt u het. Ja. Toch januari, maar nou weet ik dat net zeker. Nee, Als het goed kom je is nog wel even op waarom. Ja. En wanneer binnen Veskes al te beluisteren? Als de app uitkomt en snijn, dan is de Heitemembeurs, of de gezinsbeurs. En we zullen al een peer, het ziet zijn broers, maar zullen een peer Veskes jong op het Heitememplein. Ja, nou misschien nog een leuke tip. Een leuke tip van Ja. Ja. Martijn. Daar ken je hem alvast in, hè? Dan ken je hem vast mooi dan. Ja, op het podium. Is jongen. Ja. Dank u wel. Nou, ik toch eens een keer ik maar 4 meisjes op tafel zitten. De techniek maar zei ze dat dat net kind, maar dat kan wel. Succes, dames. Ik mooi de rest van wat nog komen gaat. Dank u wel. En succes ik mooi de ledengeerkomst op 20 november. Dank je. Dit wie Biens. Morgen is er weer een nieuwe aflevering dan. Weer met Arjen de Boer en Reinoud van Vangrail. Nog een gezellig joe.